Goedemiddag, meldpunt Min Friesk. Hoe kan ik jou helpen? De vraag die elk hem of haar is wanneer best een brave burger. Als het via een klikline borrelje verlingst, of als die daar krijgt hoe stil. Latente NSB'ers komen aan haar gerak en stenen met het vingerke bij het ruut op. De lezer moet weten, ik oordeel je net, houdt me vier van regelneukers. Wol zou ik direct de telefoon als er een meldpunt bestie. Dat strie me in een Friesk dat ik het moen van mijn brave maaiburgers jaar.